Mannen in witte pakken op het oorlogskerkhof hier in Zittert. Mysterieus. En een busje met een Frans kenteken. Nog mysterieuzer. De Commonwealth War Graves Commission. Hallo. Goedemorgen. Ah! Werken met chemicaliën in uitvoering. Betreden op eigen risico, hè? Oh, betreden op eigen risico? Ja. Dat heb ik gewaarschuwd, ja. Net gelezen. Oh, ik dacht ik moet Frans gaan spreken, maar... Nee. Waar komen de heren vandaan, als ik vragen mag? Allemaal. Helmond. Alle drie? Ja, eentje uit Venray. Of Venrooy. Oh, dus hebben we toch nog een Limburger erbij. Ja, een halve. Een halve. Is het vertrouwd om een hand te geven? Ja, ik al. Ja? Kevin. Bas. Van L1. Van L1. Ja. Kijk. Van het programma Onderweg. Omroep? L1. Ja, oké. Limburgse omroep. Ja, ik kom al moet wel jij net toch weten als uit Limburger? Noord-Limburg. Ja, Dus, Ja, ik zelf ook. oké. En Venray rekenen we toch nog altijd tot Ja, Limburg, dat hè? telt er nog wel net bij, ja. Hey mannen, wij maken een programma waarbij we gewoon door de provincie rijden. En als we ergens iets zien waarvan we denken van... Hé, daar zou wel eens een verhaal aan vast kunnen zitten. Dan gaan wij altijd even polshoogte nemen. En dan hopen we dat mensen met ons een praatje maken. Ja, Waarom? Bij deze, hè? Waarom een Frans busje terwijl er 2 Helmondenaren en een Venray mee op pad zijn? Vertel. Nou, onze oude bus was kapot. Oh. Dus, en bij gebrek aan, ja, dan moeten we een Franse wagen rijden. Wij zitten gewoon over de hele wereld. En ons kantoor zit in België. Ja. En die werkt samen met het kantoor in Frankrijk. Ja. En zodoende. En in België was geen wagen voorradig. Dus dan hebben we er een van Frankrijk gekregen. Momenteel. Momenteel. Dus we zitten te wachten op een nieuwe wagen. Dus, Wat enorm kort en krachtig samengevat. ja, dat bedoel ik, of niet? Hartelijk dank daarvoor, want wij hebben altijd maar 12 minuten hè, voor 1 aflevering. Knippen, hè? Nee, wij knippen nooit hè. Dus het is 12 minuten en dan is het klaar. Ja, goed. En alles wat er opgenomen is, dat wordt ook zo... Ja, dus Gebracht. geen schuttingwoorden alstublieft. Oké. Nee, dat gebruiken wij niet, hè. We werken op een begraafplaats, hè. Een militaire begraafplaats, hè. Maar u zegt van, wij werken over de hele wereld. Ons bedrijf zit over de hele Het bedrijf. Ja. Maar jullie hebben zelf een bepaald rayon. Wij hebben hier een regio, Brabant, Limburg. En dat zijn 9 begraafplaatsen die wij doen onderhouden met z'n drietjes. Het hele jaar door. 90? 9. Oh, 9. Ja, ik ben een beetje hardhorend. Het is de Ja, dat leeftijd. heb ik in de gaten, ja. Dan zou ik dat ook moeten hebben. Maar, wat is dit nou? Wij zijn nu de stenen aan het behandelen. Met een algedoder. Ik weet niet hoe ze dat in Helmond, maar dit is gras hoor, zeggen ze bij ons. Kijk eens, de stenen. Oh, die? zijn we aan het behandelen. Zodat de stenen weer mooi wit worden. En dan moet je dus officieel daar zo'n bordje neerzetten. Ja, dat is een pak aan. Chemisch product, hè? Ja. Maar ik zag dat jullie, wat is En, dit? ik ben momenteel het gras aan het beluchten met die machine. Dan hebben we gelijk 2 vliegen in één klap, snap je? Hoe rol je daar een hemelsnaam in deze branche? Ja. Het is als hovenier zijnde kom je daarin terecht. Want eigenlijk zijn jullie gewoon alle 3 Wij hoveniers. Ja, allround hoveniers. Ja. Vakbekwame hoveniers. Ja. En ik doe dit al vanaf 1979. Echt waar? Mijn collega die doet het vanaf 1981. Ja, 82. ja, 82. En onze nieuwe collega, jonge garde, hè, die laten we dus het meeste werk doen, dat snap je Uiteraard. wel. Dat snap je wel, hè. Jong, hè. Wij zijn al versleten. En ja, die zijn inmiddels 2 jaar hier. Dus, Dan hebben jullie of een enorm goede baas, of het is gewoon heel leuk werk, of het is een combinatie van dat is een die combinatie van. Ja? Ja, dat is een combinatie van. twee. Wat maakt het dan zo leuk? Vaak is het het commentaar van bezoekers. Hè? Want dat hoort er ook bij. Hè? We hebben daar een registerbox en daar kunnen mensen een dingetje inschrijven. En als je dat dan weer leest, als je hier komt en je leest dat weer. En dan denk je, Waar is die box dan? die zit hier in het kapelletje. Oh, die zit in dat kapelletje? Struikel niet over de. En dan laten heen. mensen, kunnen die mannen weer aan de... Ja, aan de gang? Ja, maar dat is een beetje lawaai. Als de machine loopt en dan. Kijk, hier zit een boek in, een registerboek.
En in dat boek daar staan alle namen van alle graven. Kijk. Korte beschrijving van de begraafplaats. Het aantal slachtoffers, 293. En dan hier alles op alfabetische volgorde. Alle graven. Ja, met de leeftijd erbij. 21 januari 1945, 31 jaar. En hier ligt dus in rij 9, of G. Dus je gaat van A, B, C, D, E, F, G. En dan graf nummer 22. Dus als mensen hier komen en ze zoeken een bepaald graf, dan krijgen ze hier in het boek. En dan hoeven ze niet de hele begraafplaats over te lopen. Dit is, maar nu snap ik ook voor een deel waarom het zo'n leuk werk is. Want het is heel dankbaar werk ook, denk ik. Ja, Want zeker. Je komt hier natuurlijk ook mensen tegen die... Ja, nou goed, wij zijn niet alle dagen hier. Omdat we dus die 9 begraafplaatsen moeten onderhouden. Dus wij proberen zoveel mogelijk 1 keer in de week hier te zijn. En dan doen we ons onderhoud. En dan kom je nog wel eens mensen tegen. Nou. En die mensen zeggen dan vast en zeker heel vaak tegen u van... Wat leuk dat jullie dat zo mooi bijhouden. Het ziet er keurig netjes uit. Wij hebben altijd zoiets van, we willen het nog netter maken. Hè? Maar ja, wij staan ook met gebonden handen. Hè? Want wij kunnen niet alle tijd, wij kunnen niet een hele dag hier aan besteden. Dat is gewoon zo. Omdat we dus die 9 begraafplaatsen bij moeten houden. En dit is dan een kleintje. Maar als je dan naar Mierlo toe gaat, dan liggen er 700. Mierlo. Als je naar Eindhoven toe gaat, bij de Oude Toren, op een algemene begraafplaats, daar liggen ook allemaal plotten. Er zijn er ook 700. Gaan we naar Uden toe, daar zijn er ook 700. Dus ja, Brunsmeer hebben we er dan ook. Daar liggen er dan ook 360. Dus ja, dan heb je de handen vol. Dan heb ik er nu 5 gehoord. Dan heb je er nu 5 gehoord. Dan hebben we nog Sterksel, dan hebben we nog Nederweert, Valkenswaard en Schwabhoek. Dan zit je op 9. Maar dat zijn maar kleintjes. Net als Valkenswaard, daar liggen er dan ook ongeveer net zoveel als hier. Maar de oppervlakte is kleiner. En het is dichterbij van ons. Want ja, wij moeten toch weer een uur rijden om hier te komen. Waar kom je nou nog de meeste nabestaanden tegen? Is er een bepaalde begraafplaats waar... Ja, dat varieert. De ene keer dan nabestaanden. Kijk eens hoe oud dat die al zijn. Ja. Dat zijn er heel weinig. Je komt ze eigenlijk alleen maar tegen met een herdenking. Dat is of de 4e mei of in november. Dat is hier altijd in november. Mierlo heb je toch wel dat er nog regelmatig nabestaanden komen. Maar als je dan kijkt naar Groesbeek, op de Bergen of op de Zevenhevelenweg, waar altijd de Vierdaagse erbij komt, daar liggen er ruim 2700. Dat zijn allemaal Canadezen. En als je ziet wat daar aan bezoek komt, ja, dan heb je nog Oosterbeek, er zijn Engelsen, daar liggen ook een hele hoop Polen. En dat is eigenlijk het meest bezochte begraafplaats. Oosterbeek en Holte, dat zijn de meest bezochte begraafplaatsen hier in Nederland. En heeft dat er iets mee te maken dat er toevallig ook Polen liggen? Nee. Nou ja, als je dan ziet, ik denk Oosterbeek is echt gepromoot. Holte is ook echt gepromoot. Er zit een informatiecentrum bij. Daar kun je zien hoe dat die jongens allemaal die gesneuveld zijn, daar begraven zijn. Dus dat is wel heel mooi om dat eens een keer te zien. 79, dus u heeft bijna al uw 40-jarig jubileum volgend jaar. Zo'n beetje wel, ja. En we voelen ons eigenlijk nog steeds fit en we doen het nog steeds met hart en ziel. Dus. Was dat ook dan, nou ja, het was zo ongeveer dan wel uw eerste baan, denk ik? Of? Ja, dat is een beetje, ja. Ja. Dacht ik toch niet. Dus een betere baas kun je eigenlijk niet hebben. Nee. Was dat dan meteen ook bij u zoiets van... Dit is mijn ding? Dit is mijn ding, ja. Ja. Want Ik ben in Groesbeek begonnen. En als ongeschoolde hovenier. En ik zit nu 27 jaar hier als hoofdtuinman, dus voorman. Ik moet net zo hard meewerken hoor, dat maakt helemaal niks uit. Ik moet het voorbeeld geven dus. En nou goed, we zullen wel door blijven gaan tot ons pensioen. Dus we moeten nog een paar jaar. Jullie onderhouden een stuk geschiedenis. Ja, zeker. Op heel veel op 9 plekken. Ja. In hoeverre is dat, want jullie zijn van huis uit hoveniers, ja. Maar in hoeverre speelt voor jullie de geschiedenis ook mee? Ja. Ja, daar heb jij ook een beetje interesse in. Ja toch? Ja, natuurlijk wel. Hoor je nog wel eens dingen ook die je niet wist?
Ja, natuurlijk. Wel. Natuurlijk. Als je echt zo'n oude veteraan hebt nog, hè, ja, die vertelt jou dingen, dan denk je van, hé, dat heb ik nooit niet gehoord gehad of zo. Of die heeft het ooit een keer verteld gehad, maar heel anders. Dat krijg je ook, hè? Dat krijg je ook te horen, hè? Kijk, en net als vorig jaar hebben ze die route gehad van België af helemaal naar de Veluwe toe. Hè? Dat was vorig jaar, 75 jaar. Ja, klopt wel. En ja, dan kom je van alles tegen. Ook Was mensen... dat die route met allemaal die herkenningspunten in het landschap ook? Met Eh, de bijbehorende verhalen ja, ermee? Ja. Die route van Ja. Market Garden eigenlijk. Kijk, en die zijn eigenlijk vanaf België zo via Valkenswaard zo helemaal door naar Eindhoven en toen helemaal naar de richting Veluwe gegaan. Ja, en toen hebben we echt een hele hoop verhalen gehoord, ja. Ja, Altijd met z'n drieën? altijd Dat met is, z'n drieën. dat is de ploeg? Ja, Want het zal wel heel eenzaam worden als je dit in je eentje zou moeten doen. Hè? waarschijnlijk wel, ja. Ja. Maar dan is het ook niet haalbaar in zijn eentje. Laten we het zo zeggen. Ja. Ja. Is het dan ook eigenlijk altijd wel dezelfde ploeg van 3? Ja. Jullie werken al heel lang. Wij werken al met elkaar samen. 27 jaar met elkaar samen, samen, ja. maar ja, nou goed, wij werken dan allemaal al bijna 40 jaar, met z'n tweetjes bijna 40 jaar bij dezelfde bedrijf. Dus. Ja. Ja. Heel veel met elkaar op pad geweest dus. Dan bouw je ook een vriendschappelijke band op? Of is het puur Ja, maar groepsmatig? het is toch wel privé en werk gescheiden houden. Hè? Dus jullie gaan geen biertje drinken? Nee, met elkaar wij gaan buiten? geen. Nee, dan is het wel klaar, hè? Als je de hele dag met elkaar, Ja, zo is Ah, dat. nee, ja, goed. We hebben na werktijd hebben we wel eens contact met elkaar. Zo. Maar niet echt dat we, kom op jongens, we gaan de beest uithangen, we gaan Ja. stappen, dat doen we niet. Nee, tijd is voorbij. Hè? Ja. Ja, je zou dus kunnen zeggen, het is gewoon werk. Maar als ik het even nu op me in heb laten werken, dan vind ik vind het wel heel mooi werk. Want jullie, net, wat ik net ook al zei, jullie onderhouden toch maar mooi een stukje geschiedenis. Ja, zeer zeker. Ja. Zeer zeker. Opdat wij niet vergeten. Dat is dankbaar. Toch? Zo is dat. Ja, Ja. mooi mannen. Oké. Ja.